Hoi en welkom bij weer een nieuwe review video. In deze video deze Stabilo Boss Original Nature Colors. Dit is de middelste set. Je hebt ook twee losse setjes van vier kleuren steeds. En er is ook nog een grotere set en daarin zit het eens verschil zwarte highlighters. Ja, zwart is niet echt de kleur die ik nodig heb. Dus daarom dat ik voor deze set heb gekozen. En deze was 11 euro bij de bol.com. Ik vind ze persoonlijk op zich gewoon mooie kleuren in de zin dat het subtiele kleuren zijn. En het feit dat deze natuurlijk net zo gemaakt zijn als highlighters, leuke, brede, fijne tips hebben. Waardoor je gemakkelijk snelle grote vlakken kunt kleuren. Officieel gezien is dit de 70 serie, om het zo maar te noemen. Dat is wat je me net even zag checken op de achterkant van de stiften, want op de voorkant van de deur stond het er niet op. En iedereen kent natuurlijk de vaste kleuren, de neonkleuren, de pastelkleuren die een paar jaar terug al uitgekomen zijn. En nou hebben ze dus sinds kort ook deze naturekleuren. Dus natuurlijk moest ik deze even swatchen. Ik doe ook expres steeds eerst de kleurnummers hier aan de linkerkant neerzetten voordat ik dus doe swatchen. Want that just makes it easier. En zeker in het vervolg als er eventueel nog een keer nieuwe kleuren of dergelijke uitkomen, kan ik die ook gemakkelijk weer toevoegen aan deze pagina in mijn collection journal. De stiften zelf zijn altijd al super fijn geweest. Ik heb hier nog nooit ook maar een of andere slechte gedachte over gehad. Ik hou van deze stiften. Ik heb deze sowieso ook op werk in de basic colors, om het zo maar te zeggen. En die zijn altijd super handig. Dus ik denk dat deze ook gewoon heel fijn ze gaan zijn voor te bullet journalen, voor te highlighten. En zelfs eventueel als je doet aan, ik persoonlijk ben er niet van, want ik kan het gewoon niet op hart krijgen, maar onderlijnen van je boeken, in je boeken, je leesboeken. Een vriendin van mij doet dat. Elke keer als ik alleen ernaar kijk, krijg ik een hartverzakking. Maar ik denk dat deze kleuren wel wat subtieler zijn en daardoor dus ook wat mooier overkomen dan die pesky pastel of neonkleuren. Zes kleuren dus in totaal. Voor zover ik kon zien zijn dit de enige zes kleuren buiten zwart om die ze tot op heden hebben uitgebracht. Maar zoals ze weten, Stabilo doet wat dat betreft elk jaar toch wel nieuwe kleuren uitbrengen van de overige series. Dus ik verwacht ook wel dat ook binnen deze kleurgroepen er nog extra kleuren binnenkort bij kunnen zullen komen. Ik moet zeggen dat ik ze allemaal even mooi vind, maar vooral de bovenste twee spreken me toch heel erg aan. En dat is puur omdat ik momenteel in mijn beige slash bruine fase zit voor aankomend jaar. En daar passen deze dadelijk natuurlijk perfect bij. Al met al in ieder geval een dikke aanrader voor de mensen die van wat neutralere kleuren houden. En ook een grote fan zijn van Stabilo. Dikke duim omhoog, 5 sterren, hoe je het ook kon noemen. Ik ben blij dat deze voor in mijn collectie zitten. Dat was het niet weer voor deze video. Hopelijk vond je het weer leuk. Als je hem leuk vond, vergeet hem dan vooral in een duimpje omhoog te geven. En tja, wil je deze video's vaker zien? Vooral abonneren op mijn kanaal. Tot de volgende keer weer. Doei!